Nou, goeie. Ja, goeie. Wat ben jij aan het doen? Aan het vegen. Ja. Ik probeer er een beetje een mooi plekje van te maken voor de zomer. Ja, hè? Ja. Want wat is dit voor plakje? Ja, een prachtige mooie zegening is dit. Ja? Ja, dit is echt een zegening. Het ziet er nou nu niet zo heel erg uit, maar ja, dit is gewoon mooi. Maar dit is een jong plakje, zeg maar. Dit, je hebt bij het huis of? Ja, het hoort bij het huis. Ja. Oké. Ja. Dan wil je hier iets in Oer. Wat zei je? Je wil hier iets in Oer. Je woont hier tegenover. Ja, ja, uit Cianover. Ja, Ja. ja, ja, ja. Ja, ja, het zijn de kleine arbeidershuisjes en daar hoort een stuk grond bij. Oké. Ja, ja, zo heb ik het 2 jaar geleden gekocht. En, ja. En toen was de paardenbak en nu gewoon een mooi plekje om te zijn. Ja, Ja, want er zitten al je ja groentetuin. hokjes. Ja, een opvang voor konijnen en cavia's. Oké. Dat is van mijn schoondochter. Ja. Ja, en mijn zoon die doet in oude auto's. Nou, en zo heel langzaam maken we er wat moois van. Ja. Ja, we Wat zijn leuk. begonnen met zand. Het was alleen maar zand. En de natuur heeft het helemaal overgenomen. En we hebben heel veel bijen en vlinders. En dat is prachtig. Wat leuk. Eigenlijk ben je te vroeg. Ja. Ja, eigenlijk kan je in mei moeten komen. Dat is gewoon heel mooi. Ja, want er Ja. staat ook het veld in bloei. Dat zit ik nog bij. Ja, hoort er ook bij. Ja. Wat brengt het jou, dit plakje? Gebed. Ja? Ja, gebed. Ja. Ja. Een verlangen om een groentetuin te gaan beginnen. En om boerin te zijn. En nu ben ik een boerin in een rijtjeshuis. En ja, ik heb hier echt voor gebeden. En ook welke provincie heeft vader me nodig? En waar wilt u me hebben? En in gesprek met de buurvrouw, nadat ik het in gebed had gebracht, een half jaar daarna, toen zei de buurvrouw, en die wist er niet van. Ze zegt, joh, is Friesland niks voor jou? Ik zeg, dankjewel. Ik zeg, dan weet ik dat ik naar Friesland moet. Ja. Ja? Ja. En toen zijn de kinderen ook mee gaan zoeken naar een huis. En toen zijn we hier terechtgekomen. Ja. Ja. Dat is bijzonder. Ja, dat is heel bijzonder. Ja. Want waar kom je uit? Ja, een heel klein dorpje onder Amsterdam. Dit is een groot geschenk is dit. Het is echt een groot geschenk. En als ik Ja. dan zie wat de natuur doet, als je het lekker laat gaan en als je hier en daar wat plant en waar de vogels dan komen, en dan denk ik fantastisch. Dan kan je toch alleen maar gelukkig zijn? Ja. Ja, mooi weer, Ja. lekker zonnetje. Maar je zei in het Leeuwen, hè, speelt dat een grote rol dan in jouw leven? Ja. Ja? Ja, dat is waar ik op leef. Oké. Maar dat ik dan bij de kerk te maken die Tjenoer, joh, hoe is dit? Nee, dat net. Oh. Nee, het heeft te maken met mijn relatie met de vader. Oké. Ja. En ik ga uiteraard naar de kerk, want dat voel ik me vrij bij. Maar ik ben niet gebonden aan een denominatie. Nee. Nee, ik ben gebonden aan de vader. Ja. Dit is allemaal niet van mij. Nee, ik mag het door mijn handen heen laten gaan. En ik mag mijn best doen dat het allemaal kan groeien en kan ontwikkelen. En dan mag een ander van meedelen. Dat is toch mooi om te delen? Om blije gezichten te zien. Zeker. Ja, daar hou ik van. Ja, Nou, ik zie ze nog een hele mooie dag dan. ja, was dat het al? Had je nog meer te vertellen? Nee. Nee, dat is prima. Maar nee, het is, ja, weet je, het is gewoon één grote zegen.